Goedendag, je kijkt naar het weerbericht van Weerplaatsen.nl. Op de satellietfoto van 19 september vinden we veel wolkenpartijen boven Europa. De meest actieve wolken hangen samen met een lage drukgebied boven het zuiden van Duitsland. Daar regent het ook van tijd tot tijd. En ook aan de noordkant van de Alpen is het weer onstabiel. Verder ligt er een hoge drukgebied boven het zuiden van Scandinavië. En dat bepaalt het weer in onze omgeving nog. Het frontale systeem wat boven het oosten van Engeland ligt, dat bereikt ons land voorlopig nog niet. Wij hebben een paar wolkenvelden met hooguit een spatje regen of motregen. Vanavond zien we ook die wolkenvelden. Soms klaart het even op en de temperatuur ligt vanavond tussen de 14 en de 16 graden. Zeer lokaal valt nog een enkele bui. Vannacht blijft het meest droog, klaart het soms op en in opklaringen daalt de temperatuur tot 8 graden en is kans op een paar mistbanken. Blijft het bewolkt, dan is het minder koud en vannacht staat er weinig wind. En morgen is het ook een vrij rustige Prinsjesdag. Met in de middag 19 of 20 graden ligt de temperatuur rond de normale waarde voor de tijd van het jaar. We zien uitgestrekte wolkenvelden, soms klaart het even op en de wind houdt het ook morgen vrij kalm. Dan hebben we woensdag en donderdag ook nog rustige dagen. Woensdag blijft het nog heel droog en is er meer ruimte voor de zon. En met meer zon wordt het een graadje warmer. Donderdag gaat het in de loop van de dag veranderen. Van het westen uit neemt de bewolking toe. En later op de dag valt vooral in het westen en in het midden een enkele bui. Op vrijdag draait de wind naar het noordwesten tot westen en trekt die aan. En dan kunnen er verspreid over het land een paar buien gaan vallen. Maar de temperatuur die blijft nog vrij aangenaam. En als we kijken naar de temperatuurverdeling voor de komende 15 dagen, dan zien we dat de temperatuur rond de normale waarde van 18 of 19 graden blijft schommelen. Dus voorlopig is het rustig en droog herfstweer. Ik ben Diane Woei van Weerplaatsen.nl.